Twee leden van de CDA-gemeenteraadfractie in Dongerdiel binnen opstapt. Het om Jouke Douwe de Vries en Klaas van der Galien. De reden van het opstappen is dat ze het net niet eens binnen, maar de partijkoers in de richting van de gemeenteraadsverkiezing stak hem hier. Zij vinden dat de sociaal-christelijke kant te min te verve komt. Het Ieperloftzwembad in Gietserk in de komende zomer alleen nog hier blauw had het onderhoud uitvierd wordt door vrijwilligers. Bij dit nieuwe initiatief wordt dan dik €20.000 besparen. Het beheer zal verder wel in gemeentelijke handen blauw matten. De gemeente van het Jereveen is akkoord gegaan met het openstellen van 2 supermarkten op Snijn. Er is een lietse meerderheid voor het plan. De Coop in Nijhoanne en de Jumbo op het Jereveen maar nou de rest van het dier op Snijn open tussen 4 uur middags en 8 uur jongens. De brandwacht in Eerstelling werft door het onderzoek naar het droogte in het Nationaal Park Drents-Friese Wold. De kels kennen in combinatie met de huidige eerste wind waren van Biem dit uitdroegje. Ik heb er sprake van brandgevaar. In gewoon oorprovincies hield al de code oranje. Joen en vannacht kleren het op en het vriest maximaal 5 graden. Morgen op een ei skraal waar, wat meer zinnen en een temperatuur van maximaal 4 graden. De eerste wind is matig en vrij krachtig.